Ik had van de week er een lied voor YouTube. Het is een lied van ongeveer 30 jaar terug. Het is een lied van Scott Wesley Brown. Kent iemand hem? Ja. Nee? Ja, een beetje. Ja. En ik luisterde naar het lied en het is een kerstlied. Het gaat ook over kerst. Maar ook de inhoud van het nummer, de tekst, vind ik zo ontzettend. Ik had er kippenvel van. Weet je, dit kind kwam niet zomaar, maar is door de profeten voorzegd dat hij zou komen om deze wereld, hoe zeg je dat, te oordelen als hij terugkomt. Dat is er ook gezegd. Maar ook dat hij geboren zou worden in Bethlehem. Dat hij uit de maagd geboren zou worden. Het zijn allemaal hele bijzondere dingen en soms komt het gewoon bij jou over van het is zo normaal. Maar het is niet normaal. Heeft u wel eens iemand gezien die maagd was die een kind had? Nee toch? Nee. Het is absurd. Het is te gek. Dat is boven natuurlijk, zeg ik dan. En die Jezus, de hoop van de volken, de Zoon van God, de Koning der Koningen. Daar gaat dit lied over. Dat ik blijf geloven. En dat ik blijf zingen. Dat dit kleine kind de koning der koning is. En dat hij op een dag terug zal komen. Als koning der koningen. Amen. Daar zie ik altijd naar uit met kerst. Weet je, dit is niet altijd een makkelijke tijd. Voor heel veel mensen niet. Hè? Vanochtend werd het ook genoemd. We hebben mensen verloren. Er zijn mensen niet aanwezig. Meer op het kerstfeest. En dat is niet leuk. Maar Jezus is er. Jezus zit hier bij ons aan tafel. En hij kent je pijn, hij kent je verdriet. Hij kent je moeite, hij kent je lasten. Hij kent alles van je. En dat is mijn koning. Amen. Die er is. Altijd. Niet alleen maar wanneer ik hem nodig heb, maar altijd. Zo is het. Het is een lang lied, maar... Kijk goed naar de tekst. Het is geweldig. Ik heb hem proberen te vertalen, dus er kunnen wel foutjes in zitten. Maar weet u, als ik geen fouten maak, kan ik ook gewoon weer wat leren, zeg ik altijd maar. Woedwoedig zal het lang loop, zo ver, far away. A little child would be born, and in a manger lay. And who would have thought this little child was born the King of Kings, the son of just the carpenter, from whom the angels sing. I believe.
Congress made a change. Nation against nation, brother against brother. Hands were filled with hatred, killing one another. And over half the world is starving, while our banner of decency is torn. Debating over disarmament, killing children before they're born. And fools who march to win the right to justify their sin. Oh, every nation that has fallen from within. Yet in the midst of this darkness, there is a hope, a light that burns. This little child, the King of Kings, someday will return. And I believe, and I will always sing, this little child is the this little child, he is the King of Kings. Who would have thought this little child is who the prophet said will return to judge this world, the living.